We gaan laten zien hoe je als host en als co-host een meeting kan faciliteren. En we laten je diverse opties zien in Zoom. Dus ook hoe polling werkt, hoe de breakout rooms werken, hoe je bericht kan doen, hoe je, nou ja, eigenlijk alles. En ik zal beginnen met het inloggen bij Zoom. Ik ga ervan uit dat je al op mijn account hebt geklikt en daar de inloggegevens hebt ingevoerd. En op het moment dat je dat doet, kom je dus hier in deze omgeving. Dan zie je een foto, die kan je veranderen en aan alles erop en eraan. Op het moment dat je hierin bent en je wil een meeting starten, op meetings klikken. En dan zie je hier dus een meeting. Deze start zou starten om 2 uur tot 3 uur, maar ik ga hem nu starten. Alleen al om te laten zien waar je op klikt. Je klikt dus hierop en dan start je hem. Daarna kom je in deze omgeving. En op het moment dat je host bent, ben je dus alleen in deze omgeving. Want in dit geval heb ik de wachtkamer ingeschakeld. Zodat de mensen die erbij komen jezelf toe moet voegen. En als het goed is, zie je bij participants een rood knopje. Waarop eigenlijk duidelijk te zien is, je daarop zou klikken, dat daar dus mensen in de wachtkamer zitten. Wat je dan moet doen als host is op het knopje admit drukken. En als er meerdere in staan, is het dus admit all. En dan zie je dus, zoals hier, dat dus degene die erbij komt in de kamer of in de Zoom meeting zal verschijnen. En je kan even wachten tot wat meerdere zijn, dat je ze in één keer toelaat. Dat is geheel aan jezelf. Vroeger had Zoom de optie om het uit te schakelen, dat is weg. Dus dit is de manier waarop je dit kan doen. Als je iemand toegelaten hebt en bijvoorbeeld het scherm is niet goed, dus de naam is bijvoorbeeld niet goed, dan kan je een paar dingen doen als host. Je kan het zelf doen. Dus je kan op de knopjes naast mute klikken en zeggen rename en dan de naam van diegene veranderen. Maar degene in de... Sorry? Ik wilde remove. Remove? Doen. Maar het is rename. Oh. Rename. Remove niet. En dan zijn ze eruit. De tweede. Ja, want ja, je bent toch... Ja. Ja. Meerdere persoonlijkheid. Ja. Girl, dat kan wel zo. En op het moment dat je dus die namen verandert... Mensen kunnen het ook zelf doen. Dat maakt het toch wat persoonlijker. Ja, maakt het wat persoonlijker. Punt. Wat je ook kan doen is bijvoorbeeld de host veranderen. In meetings is het fijn als je zelf aan het werk bent, dat er een host is of iemand die voor jou alle honneurs waarneemt. En dat doe je dus daar ook daarboven. Ja, je... laat ik nu zien. Ja, oké. Okay. Je kan dus iemand host en co-host maken. En het is het fijnst als je iemand die echt alle controle wil hebben, host maakt en jezelf dan als co-host, dat je eventueel nog wat erbij kan doen. Wat handig is bij de participants kun je mute all doen. En vooral als ze binnenkomen, ja, dan klik dan af en toe eens op mute all, want dan blijven ze allemaal gewoon gemute. En mensen zitten dan te pielen en dan hoor je geluid. En dan, dus dan doe je heel vaak even op mute all. En daarna kan je uitleggen, oké, okay, je mag geluid of niet, of wat je wil. Ja. Je kan chatten, dat is ook een optie. Vooral als je een host hebt die ernaast is, dat je zelf bijvoorbeeld een lezing of wat dan ook geeft. Dan kan je bijvoorbeeld de host dat laten beheren. Die kan persoonlijk een chat sturen. Maar je kan ook bijvoorbeeld voor iedereen een chat sturen. En daar kies je dan voor. Nu zie ik dat zij, de host, mij dus persoonlijk een berichtje stuurt. Ja. En dan doe ik dat dus terug. Dus als je dit meeting host, is dat handig dat iemand anders die chat doet, zodat je daar niet druk hoeft te maken. Want dan kan die regelen met mensen die geen geluid hebben of geen beeld hebben. Dus dat is handig dat dan een co-host dat doet, of dat jij de co-host bent en dat de host het doet. Maar dat je dat niet zelf hoeft te doen. Ja, absoluut. Geeft veel minder zorgen. Ja. We kunnen het hebben over de breakout rooms. En de breakout rooms is een hele leuke optie als je bijvoorbeeld in een meeting zit en het is echt een online les en je wil mensen laten oefenen. Je kan zelf die breakout rooms instellen. En Angel gaat het even uitleggen. Ja, je ziet hieronder de breakout rooms. Als je daarop klikt, zie je, ik heb het al eerder gemaakt. Dus ik heb al wat mensen in breakout room 1. Ik heb nu natuurlijk eigenlijk, maar we zijn maar met z'n drieën. Dus als ik hier zeg, ik wil mensen toevoegen, dan zeggen ze, alle deelnemers zijn al toegevoegd. Maar als je meerdere mensen hebt, kan je dus zelf kiezen
of je mensen toevoegt en hoe je ze toevoegt. Maar je kan het ook bij Recreate, kan je zeggen, oké, ik wil wel 5 kamers en doe maar automatisch. Dus als je dan 18 mensen hebt, zitten 3 mensen, dat gaat allemaal automatisch. Dus dan zeg Recreate, nou dan zie je het. En je kan het dus ook manual doen. Als je denkt, oh, die en die moeten niet bij elkaar, kan je die dus eventjes verschuiven in een room. En dan zeg je open all rooms. Dan moet ik klikken op join breakout room. En op het moment dat Rosita weg is, dus die is nu weg, dan kan ik zeggen, ik wil dus even kijken hoe het gaat in dat groepje van Rosita. Dus dan kan ik zeggen breakout room 1, join. En dan zie ik dus dat ik nu in de breakout room ben. Met de tweede account van Rosita, dus dat maakt verder niet uit. Kan ik even kijken, hoe gaat het met jullie? Hebben jullie vragen? Mensen kunnen ook in de breakout room een vraag aan jou stellen. Dus dan zie je dat in beeld en dan kun je dus naar die room gaan om even die vraag te beantwoorden. Hier zeg je leave room. Kies dan voor breakout room, want anders ga je de meeting voor iedereen stoppen. Dus doe dat niet. Leave meeting betekent ook de meeting voor iedereen stoppen. Dus leave breakout room. Dan ben ik weer in de main session. Je ziet dat Rosita en de tweede account allebei even weg zijn. En dan ga ik naar breakout room. Dan kan ik zeggen, oké, nu zitten ze allebei in een andere breakout room. Ik kan hier dan zeggen, het is tijd. En dan laat ik dat zien. En dan weten ze, oké, het is tijd. Kijk, nu komt de tweede account al terug. En dan komen ze terug. Als ik zeg close all rooms, dan stoppen alle kamers. Dus dan komen ze vanzelf terug. En nu is dat 1 minuut volgens mij dat iedereen terugkomt. Maar dan hoeven ze verder niks voor te regelen. Dan heb je de optie polling. Die staat onderin. Het is handig dat de host die van tevoren maakt. Want dan kan zowel de host als de co-host die regelen. En dan staan ze erin. Dus hier zie ik polling. Nou, deze hebben we al gedaan, maar ik doe hem eventjes opnieuw. Normaal kun je gewoon starten zeggen. Nu zeg ik relaunch, weet je zeker? Ja. Dan komt dit dus in beeld bij de deelnemers. Snap je net? Ja, zeker of uiteraard? Nou, we willen dus geen antwoorden dat ze het niet snappen. Hier zie je hoeveel mensen er gestemd hebben. Nou, nu hebben dus 2 mensen gestemd. Nou, die heb ik allebei, dus dan kan ik zeggen end polling. En dan zeg ik share results. Als je wil dat de deelnemers het zien. Je kan het ook voor jezelf houden. Nu zie ik, het is lekker redelijk verdeeld. Dus je kan van tevoren wat polls klaarzetten. Je kan ook kiezen om dat gewoon ter plekke te doen. Maar het is handig om te bedenken, oké, ik wil bijvoorbeeld aan het eind even weten, hoe vonden jullie het? Wil je me goed, uitstekend, weet ik niet. Dat is misschien leuk. Of nou, misschien heb je nog wel meer enquête-achtige vragen die je wilt delen. Dan hebben we als laatste reactions. Dat is best leuk, want dan kan je dus zeggen van, hoe vinden jullie het? Dan kunnen mensen klappen voor je. Nou, vindt het hartstikke goed. Of mensen het ermee eens zijn, ja of nee. Wie vindt het leuk of niet? Of wie heeft dat wel eens meegemaakt of niet? Een duimpje. Nou, dan heb je ook nog dat ze je liefdes toesturen. Ook leuk. Ze moeten ergens heel hard om lachen. Ja, ze zijn verbaasd. Of ze vieren feest. Je kan natuurlijk een van deze gebruiken van, joh, als je een vraag hebt, doe dan even zo. Je kan ze op een bepaalde manier inzetten. Vooral als je een grote groep hebt, is het een leuke optie. Omdat het vrij makkelijk in beeld is. En dat je kan ook bij de participants zien. Doe eens een handje of iets, Rosita. Of iets in beeld. Ik dacht dat je dat ook bij de participants kon zien. Dat ze dan een handje in beeld hadden. Sorry. Knippen we eruit. Dus vooral bij grote groepen is het handig om reactions. Maar niet iedereen weet hem te vinden. En het is ook anders op mobiel als op computerscherm. Dus daarom kan je het niet altijd heel goed gebruiken. Maar de meeste mensen snappen het wel. Dus dan is het wel leuk om af en toe eventjes daar wat mee te doen. Hebben we nog meer te vertellen? Nee, de optie cloud recording is handig. Op het moment dat je... ik heb nu alle meetings zo ingesteld dat op het moment dat ik ergens binnenkom, automatisch naar de cloud de opname naar de cloud. En anders zou je hem zelf kunnen starten. Dan kies je op record. En dan kies je voor cloud als je wil dat hij bij Zoom even staat. En anders gaat hij op je computer. En ik vind het persoonlijk niet handig als je bezig bent en dan neemt iets op je computer. Maar dat is gewoon heel persoonlijk. Hoe meer dingen die storen, hoe vervelender dat is. Ja. Dus met deze gaan automatisch. Meestal gaat hij automatisch, neemt hij op. Tenzij hij hem anders instelt. Ja, klopt. Ja. Nou, succes!